Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, welkom bij Noordewien. Joet bij mij in gast aan de cafétafel van Omroep Friesland. Als je op zijn LinkedIn-pagina zoekt, dan zoekt Steen motivator, edutainer, presentator, theater, PR, communicatie, beleving, congres, studiedag, productie, presentatie, relatiebijeenkomst, goede doel. En zo kijk ik nog wel even terug in. Risco van Vliet, leuk dus de best welkom. Ja, dank je jongen. Ja, dat is een mond vol, hè? Ja, ik begin net altijd bij dit soort listjes, maar ik vond deze... Ja. En toch dacht de belangrijkste zit er misschien wel net eerst bij. Nou, vertel eens. Leeuwarden. Ja, Leeuwarden, Cambuurmannetje. Cambuurmannetje. Ik heb weer pijn geleden van de week met het verlies in blessuretijd van Cambuur. Dan leef ik met. Maar ze zullen mij ook wel eens bij Heerenveen op de tribune zitten. Dus ik ben niet zo'n die-hard dat ik dan daar niet kom. Weet je wel, dat is wat hoort. Maar wel echt Leeuwarden, echt vergroeid. Ja. Ik ben daar geboren. Ik ben heel veel uitvlogen, ook vooral in de 70e jaren. Met mijn discjockeywerk en mijn artiestenwerk. Maar altijd weer terugkomen. En mijn toenmalige directeur van Telecom, die zei ooit, die kracht is die zwakte. Nou, ik zei, wat ben dit voor Confucius woorden op de maandagmorgen? Nou, hij zei, die netwerk. Als we ergens komen, dan vragen ze aan jou wie die man naast daar is. Hij zei, en dat ben ik. Hij zei, maar als ik jou nou in Apeldoorn neerzet, dan moest we weer helemaal overnieuw beginnen. En dat is natuurlijk ook wel zo. Dat gebruik ik aan alle kanten. Ook voor mijn goede doelen, voor andere dingen. Ja. Best een product voor het West. In dat... Ja. Ik heb ook nog een schoft in Heerenveen gewoond. En ik heb 1 keer als DJ om te mogen werken ben ik in Leuningen, moest ik inschreven wezen. Maar ja, heel veel Oostenrijk, Duitsland, België en met die illusies waren we altijd. Ik was zo'n kleine Friese Hans Klok, weet je wel, met al een aanhanger vol spul en dan op pad in de discotheken. Ja. Onleiding om die uit te nodigen is een mooi verhaal. En wil ik van alles van jaren hoe dat vroeger al gegaan is. Maar Kapstok is eigenlijk de voorstelling. Ik zie ze eerst maar even douwen. Ja, we moeten wat voorzichtig wezen. Oh nee, jij er wel slappen douwen. Zo nemen we met al die jaren. Goed, daar is wat discussie hoe kan. Daar ben ik familie voor. Maar die zijn, dat vind ik toch wat negatief wordt. En dat dekt in die zin de lading dat er een prachtig verhaal te vertellen is in deze man. Ja. Dat doe je mij in ieder geval Theater de Bres als podium. En wij is net ik, maar Sietse de Vries. Ja. En Do. Ja, een beetje de kern van deze hele voorstelling. Ja, Sietse die schreeuwt al andere stukken ook voor ons. En die hadden we hiervoor gevraagd. En Theo zal dus de verteller van het verhaal wezen. Ik doe alles samen met Theo, mijn creatief compaan. Maar die kreeg zo'n last van de rug. En hij zet met morfinepleisters. Ben ik bang dat ik de helft van de tekst straks kwijt ben. Dus toen hebben we het Sietse voorzichtig vraag: kerst het niet doen? En als er één geschikt is, de man die het zelf schreef, ja, dan is het Sietse. Ja. Douwen, oftewel slappe douwen, nemen we hem in de volksmond. Ja. Is er ooit West die namen? Hoe bedoel je? Heb je ooit een soort orenartiestennamen nog gehoord? Ja, kijk, hij noemde zichzelf Kapitein Nero, de Friese Fakir. Dat Friese Fakir moest hij trouwens op een bepaald moment wel eigenlijk weglaten, want er was een Riemersma in Grauw, die noemde zich ook al jaren de Friese Fakir. Dus die kreeg ook wat mot mee. Maar hij was er heel trots op. Kapitein Nero, de Friese Fakir en de doodsverachter van het noorden, zei hij dan. Hè? Alleen omdat hij zo slank was, omdat hij zo lenig was, het buigen, vouwen en plooien van mijn ledematen, zei hij dan. Nou, hij zei, daarom noemden de mensen hem slap. Want dat in het Leeuwarden zeggen, god, wat is die vent slap, wat is hij lenig. En alleen later, toen hij tuntjepolitie werd, de kinders die hebben hem daar enorm met plaagd. Ja, en toen had hij daar een enorme hekel aan.
En, dus vandaar dat wij ook slap, net zoals hij al deed, hij streepte altijd slap door. Dus hij stond in de krant, Slappe Douwe had weer een geweldige voorstelling. En dan streepte die slap in zijn knipsel de deur. Ja. Mooi verhaal. Ik heb wijdweidig goed praten. Ja. Ik heb nu dan kan ik natuurlijk vragen om wat muziek uit te zieken. Ja. We zetten nu een, vind ik, een hele mooie plaat trouwens. Curtis Mayfield. Ja, fantastisch. Hè? Ja. Heel bekend, in die blaad. Ja, die man kwam uit de Impressions, een commerciële soulgroep, maar die was zo geëngageerd door de politiek en alles wat er gebeurde in Amerika. Toen begon hij eigenlijk wat bewuster muziek maken. En Move On Up is daar een voorbeeld van. Hè? Dat was zijn eerste eigen solo-hit. Ja. Hoe is muziek in je leven kan? Nou ja, kijk, je krijgt altijd wat met van je vader. En later wil je wat vormt door je omgeving. En ik heb dat laatst ook nog in de seniorenkrant geschreven. Ik was in de kost bij mensen op de Archipelweg. En die jongens waren 3 jaar ouder dan ik. En die kwamen op een bepaald moment met Pink Floyd, met Led Zeppelin. Ik had daar eigenlijk in mijn omgeving nog nooit van gehoord. Maar daar werd ik ook wel door begeisterd. Maar dan kwam ik weer in een ander gezin door mijn jeugd. En dan kreeg ik weer andere dingen met. Dus bijvoorbeeld de echte soulmuziek in die Indische families. En Linda Ronstadt en Carole King en dat soort dingen. Dus ik ben heel breed en ik ben ook niet op één ding te pakken. Alleen in de jaren 70, ook omdat ik als halve Indo natuurlijk er zoiets had, werd ik soul DJ. En dat was een beetje mijn merk, mijn keurmerk. Wat kist als de soundtrack van die jeugd onwijzen in die zin dit soort muziek, maar du was een redelijk onrustig begin hoor, hè? Toen ik 2 was is mijn moeder overleden en mijn vader was artiest, reisde ook heel veel, dus ik werd onderbracht bij in gastgezinnen, pleeggezinnen, hoe je het ook maar willen noemen. En ja, van iedereen krijg je wat met. Dus van Malando bijvoorbeeld bij de een, van mijn oom en tante weet ik dan nog het cocktailtrio. Hey, wie heeft de sleutel van de jukebox gezien? Weet je wel, dat soort dingen. En bij een ander waren het weer de Johan Willem Frieso kapel. Dus daarin zit waarschijnlijk ook mijn oorsprong. Ik moest me natuurlijk altijd aanpassen aan die gezinnen. Want als dat niet gebeurde, ja, dan moest je weer ergens anders heen. Was het prachtig gezin hoor? Ja, ik heb in Leeuwarden 13 adressen gehad. Ja, dus het is allemaal na te lezen op de website van de seniorenkrant. Want ik heb daar uitgebreid over gehad. En ik denk dat waarom schreef ik daar ook over? Nou ja, psychiater is duurder, dat is ten eerste. Maar om andere mensen te laten zien dat het niet altijd een slecht verhaal is. Dat het slecht afloopt. En ik ben dan een voorbeeld van iemand die ondanks zo'n jeugd... Ja, ik denk dat ik daardoor ook heel goed was in de communicatie, in de PR. Altijd inleven en weten wat er in een ander zijn hoofd omgaat. En er staat ook zo'n zinnetje ergens van... voordat ik antwoordde, moest ik altijd in het begin heel lang nadenken van... hoe zou ik antwoorden? Ik was nooit... en dat twijfelen in hoe moet ik overkomen, dat heb ik later omgebogen tot een soort chameleon. En ja, ik heb daar ook wat dat betreft nooit last van gehad. Nee, maar een soort overlevings... Ja, zeker, ja. Drang, kan ik niet voorstellen. Ja. Hij sterk een soort dadingsdrang. Ja, enorm. Je werd als kind werd je niet gezien. Hè? Dus even mijn praten is een mengeling van Luwaarders, Fries en Nederlands. Ja, dat is een nieuwe taal. Hè? Hij strekt maar wat woord tussen gooien. Oké. Ja. Nee, maar dat is ook zo. Je wil het niet zien als kind. En dan wil je toch wat wezen. En eerst als artiest. Maar ik had ook het idee dat mensen dachten van een artiest, ja, die man die had geen mening, die leest geen krant. Dus toen ben ik het bedrijfsleven ingegaan. Nou, dan heb ik het uiteindelijk ook nog geschopt tot communicatiemanager bij Telecom. Ja. En wat ik nou ook doe bij congressen en studiedagen en dat soort dingen, inhoudelijk vermaak, ja, daar ben ik op mijn manier wel best wel trots op.
Ja. Maar daar is het vrij lang zitten, volgens mij. Hè? De PTT. Ja. Eerst bij de post was ik kantinebeheerder. Nou zou je zeggen cateringmanager. Daar heb ik gezeten van 84 tot 92. En van 92 tot 98 bij Telecom. Ja, fantastische tijd. Rieke tijd van KPN. En dus het kost heel veel daarnaast leren. Ik heb eigenlijk uiteindelijk maar HAVO. Dus ik heb alles in de avonturen erbij geleerd. Ja. Maar oké, ik wil mee stoppen. Hoe is het over? Ja, nou ja, er was een reorganisatie. Hè, dus dat ging allemaal het district, zoals dat heel officieel heet. Het district Friesland, of district Leeuwarden, dat viel uit elkaar. En toen had ik een keuze van, dan kun je dezelfde baan wel krijgen in Apeldoorn of in Den Bosch. Nou, daar hadden we het net over. Ik denk, daar heb ik geen zin in. Ik wil in Leeuwarden blijven. En ik deed al heel vaak gastcolleges voor Otto van der Galien bij NL Communicatie. En dat waren colleges van 300 studenten, jongen. Ja, jongen. En dat was in de tijd van de opkomst van de mobiel. Dus er was heel veel te vertellen. Dat was ook bijvoorbeeld een reclamespotje van Pamela Anderson. En met Ruud Gullen. Die hingen aan je lip, jongen. En dus op een bepaald moment zei ze, dan kun je hier wel wat uren krijgen. Dus ik heb gesolliciteerd. En ik heb dat altijd voor 3 dagen deed. Dus 3 dagen NL standen. Eerst NL communicatie. En daarnaast heb ik dan voor 2 dagen heb ik mijn eigen bedrijf. En Van Vliet Beleving noem ik dat dan maar met een duur woord. Ja, bij mij valt er altijd wat te beleven. Nou ja, van het listje, ik kon het begin van... Ja. Ik heb veel hoedanigheden. Hè? Ja, mooi man. We beginnen muziek daar. De Beatles. Ja. Draaide die als DJ of niet? Ja, nou dan, we gaan net over de woorden, maar ik heb natuurlijk ook nog vrij lang in de Ringo Bar gedraaid. En op zondagmiddag was dat ook wel wat commerciëler. Sterker nog, de Poel, dat was daar de baas, die zei, ik wil geen skutmuziek. En dat bedoelde die muziek met, zoals Deep Purple, waar ze dan met hun hoofd bezig waren. Dus ik deed Deep Purple in een mapje van de BZN. Weet je wel, hij zei, ja, de BZN mag we draaien. Daar was die man voor in de bar. En dan draaiden we dus nog even een rondje skutmuziek. Ja, maar de Hollandscoach mocht net. Nee, dat was verboden. Maar dus in dat kader heb ik waarschijnlijk de Beatles, of Marmalade waarschijnlijk, Opla-die. En het is ook wel mooi. Opla-die, het komt van het woord Oh Bloody. Oh Bloody is een uitdrukking en verbasterd is het dan Opla-die, Opla-da. En hoe kom ik nou op zo'n plaat? Ik 1 keer per week heb ik een oppasdag met Julian, mijn kleinzoon, mijn eerste kleinzoon. En Parker Ritsko. En wat doen we dan in de middag? Dan zet ik wat van die vrolijke 70s muziekjes op. Obladi, Oblada, inderdaad. De Beatles. Het is het muzieklistje van mijn gast van Joert Ritsko van Vliet, want hij is dwaande. Tegerme ziet ze de Vries hem echt heel vaak nemen. In Theater de Bres om in ieder geval de vaststelling te rieden, want de première komt eraan. Van Douwe Beels, maar Slappe Douwe, zit ik ervoor maar even bij, de Friese Fakir. Je had ook een beetje wat Vlienehoorn, DJ West op alle mogelijke manieren. Bij de KPN zitten als Manager. Ja, Manager. Wie het eerst PTT of KPN? Ja, het was eerst PTT en toen werd het zelfstandig als KPN. Dus, ik heb ook nog van die aandelen gehad. Van die KPN, de werd vaak betaald in die KPN-aandeel. Ja, die heb ik in de verkeerde periode verkocht volgens mij. Ja, ik ben echt een goede zakenman. Nee, weet ook niet. Hoe best dat de theaterwereld of theaterstukken? Of hoe best er een beetje inroepen? Ja, nou ja, wat ik ben van oorsprong natuurlijk een entertainer. Zoals mijn vader ook. Mijn vader zei altijd goochelaar conferencier, noemde zichzelf. En het was op een bepaald moment dat ik Kees Botman en Pieter Stellingwerf tegenkwam van Buoch. En die wilden eigenlijk ook wel wat een stuk over vroeger. En dan uit die oude tijd. Hij zei, kunnen we niet een stuk over die vader maken? Nou, daar waren ook genoeg verhalen over te vertellen. Dus Sietse de Vries had dat ook geschreven. En ik speelde toen mezelf. Sietse was daar ook te vertellen. En Theo was mijn vader. En dat was schrikbarend. Want er kwamen mensen in die zaal. Die hadden mijn vader. Nou ja, mijn vader is al vanaf 2001 overleden. En die zagen hem daar spelen. En die schrokken van. Maar Theo was heel goed bevriend als collega met mijn vader. Die had meer met mijn vader qua goochelen dan ik.
Heel apart. Maar dat was dus de eerste keer dat wij in theater... En ja, een artiest, een improvisatieartiest... Want wij nou ja, daar wees al alles van. Wij komen er, we hebben 2 woorden... en daar lullen we de hele avond met. Dat improviseren we ter plekke. Maar toen moesten we dus echt ook vaste tekst instuderen. Ja, je hoorde elke keer... Dat was later bij Lofboat ook zo... dat je van je improvisatie in je toneeltekst gaat. Dat is toch best wel lastig. Hier bij Slappe Douwe heb ik het voordeel, ik speel een ander. En dat vind ik toch wel... Is dat prettig? Ja, makkelijker. Ja. De mensen zeggen, nou, daar is toch niks aan, dan speelt hij zelf. Nou, er is niks zo moeilijker om jezelf te spelen. Die Heid, had hij zijn hele leven dat niet? Ja, die had dan ook wel wat naast. Hij bij mijn opa natuurlijk lang in de zaak op Dewal Dewal 45. Wat voor zaak weer? Dat was in galanterieën. Ja, jongen, een woord dat is al uitstorven. Maar galanterieën waren snuisterijen. Hè? Kaarten, borstels, dweilen. Hè? Dat soort spul wat de kruideniers in die dorpen dan hadden. Een beetje de blokker van toen, maar dan... Ja, precies. Hè? Ja. En toen zei mijn vader, die zag het al aankomen. Hij zei, wij moeten niet alles meer verkopen. Wij moeten importeur worden van 1 ding wat goed loopt. Dus een speelgoed of dat en dat. Ja, hij zei nee, voelt te riskant. En toen is mijn vader, zei, nou, dan stap ik eruit. Die is toen in het hotelvak gaan. Die zat in de zomer ook heel vaak in Noordwijk. In die Grand Hotels van Swolsmans. En dan ging in de winter, was hij dan artiest. Dus, en dan kwam ik in de zomer daar ook wel te helpen. En als piccolo heb ik daar wel werkt. En in de bediening. Comie de Rang heette dat, geloof ik. En... Maar mijn vader is altijd trouw gebleven aan zijn vak. En mijn vader vond het ook vreemd dat ik bij Cambuur op de tribune zat. Hij zei, een echt artiest die gaat niet naar het voetbal. Een echt artiest concentreert zich volledig op zijn vak. Die is klaar, die wacht op de telefoon dat hij ergens op mag treden. En dan gaat hij. Volledig dedicated dus. Onvoorstelbaar. Als wij naar Anjem reden, en dan reden we dus naar boven voorbij Dokkum. En dan zag je in de vette een feesttent. Hij zei, waarom staan we daar niet? Ja, ik zei, we staan in Anjem. Ja, maar ze hebben ook niet belt. En dan gingen we op de terugweg met een folder, gingen we bij die tent langs. Waar zit de voorzitter? En dan ging een heel gesprek aan en dan gaf hij het aan. En een jaar later stonden we dan in het dorp. Ja, drukke woord. Ja, dat was... En wist u dan zijn assistent? We hadden allebei ons eigen programma. Hij goochelde een uur. Hij begon ook de voorstelling zo van... Hij zei, alle heren zingen, dat kan wel... Maar alle heren tegelijk praten, ken niet. Dus ik praat en je maar bent stil. Zo begon hij zijn kindervoorstelling. Ja. Op zijn Liewaders of Fries? Nee, Fries. Mijn vader had het Fries ook bij de Friese Academie. Had hij dat, er is een keer van Omroep Friesland of van de universiteit is er een onderzoek geweest van wie nou het beste Fries praat in Friesland. Toen stond hij in de top 5. En hij zei, maar ja, zo horen we nooit, hè, weet je wel. Maar hij was daar heel stipt in. Maar hij praatte zo goed Fries dat als op een bepaald moment zei de hoofdmeester, die kwam dan bij me, ken je ook... normaal Fries praten, want de ben verstaan je net. Echt waar, omdat hij dus de boeken Fries. Hyperfries nemen we. Ja. Te geef. Ja, precies. Maar hij is er dus altijd geweest. En wat ik ook van hem onthouden heb, is... Hij zei dat werken op het toneel, dat is het werk niet. Maar hij zei om aan werk te komen. En als ik iets... Ja, qua goochelen heb ik misschien niet eens zoveel van hem geleerd, maar qua PR, de Tony Boltini-ideeën, daar was hij fantastisch. Daar was hij heel goed in. En dat heb ik toch van hem metgekregen. Ja. En toch had hij net dat een hele bestaan op boord. Nee. Nou ja, wat ik ook net... wat ik net zei. Ik had ook al het gevoel dat een artiest altijd... of niet voor serieus aangenomen werd, maar je moest wel heel wat wezen, wou je erbij horen. En ik zat ook op een tennisbaan, daar had ik zo'n tentje, de kantine. En daarnaast deed ik dan mijn artiestenwerk. Maar ja, daar zaten de notabelen van Leeuwarden natuurlijk, hè, die tennisten. Dus als ik ergens solliciteerde, had ik ook een perfecte lijst van aanbeveling natuurlijk. Maar daar zag ik denk, ja, dat wil ik ook. En toen ben ik dus eerst bij PTT, nou, ik denk dan... kantine, horeca ga ik doen. Nou, werd ik aangenomen. En uiteindelijk ben ik communicatiemanager
manager. En ik kreeg daar, ik weet nog, bij de sollicitatie het voordeel van de twijfel. Ik was de allerlaatste kandidaat, die anderen waren niet worden. En nou, Van Vliet, jou krijg je hier 3 maanden om je te bewijzen. En nou ja, dat is lukt. Ja. En een mooie dingen deed, want ik heb daarin 3 Elfstedentochten als woordvoerder met maakt, jongen. Dat is wel bijzonder. Du zegt bots in de notabelen op, maar het had hij blijkbaar dus nooit zien houden om een bepaalde ambitie te halen. Nee. Want Nee. die onzekerheid die er misschien weer. Ja, weet ik niet. Dat had hij net verlangen. Nou ja, nee, dat niet. En, Mensen die denken, nou dat is af, ver van mijn bed, joh. Maar zitten. Nee, je merkt ook, en dat had mijn vader trouwens vroeger ook, die werd dan uitgenodigd bij de tandarts. En dan hadden ze zo'n kringetje en dan moest hij een goocheltrucje leren. Nou, dat vond hij prachtig. Dus hij zocht ook altijd dat contact. Dat heb ik ook van hem overgenomen. En ik denk, er is ergens een verbinding te maken. En als ik nu zie hoe ik ook die contacten in mijn netwerk heb en hoe we elkaar daarin helpen, ja, dan is dat natuurlijk fantastisch. Ja. Vroeger dat Rodien hin als wat ouder was. Ja, dat denk ik wel. Maar ik ben dus nou nog steeds bezig van. Mijn vriendin die zegt ook. Nou is het eindelijk eens met pensioen. Want dat ben ik al 4 jaar. Zegt nou, hey, dit een. Nou ja, het enige wat nog overblijft, daar ben ik ook al mee bezig, is een boek schrijven. Maar ze is nou al bang. Zegt, wat zou daar achteraan dan nog komen? Wat heeft die man nou nog niet ontdekt wat hij nog wil doen? En nou ja, op zich is dat wel een goede ambitie. Maar ja, het kost je wel een aantal relaties. Ik ben al 2 keer scheiden. Een langdurige relatie is voorbij gaan. Ja. Vrouw wil aandacht. En dat snap ik ook. Maar Retsko had dat altijd druk, zijn ambitie. Ja, dan maak je wel eens de foute keuzes in. En overigens heb ik met al mijn exen. Ik heb toen bij Loveboat, ik weet niet hoe dat nu uitkomt, maar bij Loveboat waren 3 exen zaten in de zaal. Ja. Plus mijn vriendin. Dus ik bedoel, we hebben het niet slecht met elkaar. Ja. Alleen ik snap dat ook wel. En als ik zie hoe gelukkig bijvoorbeeld mijn laatste ex is met haar huidige man. Ik was DJ op hun bruiloft. Nou, dat geeft al aan hoe ik erin zit. En als ik zie hoe gelukkig ze nou met deze man is, dan denk ik, ja, nou, klaar, weet je wel. Zo. Ik wil mijn leven. Ja. No hard feelings. Aan de andere kant, ja, die energie van die en het opziekje van leuke dingen. Ja, dat was toch echt net weer kwijt, hoor. Nee, maar ja, dat wist wel ouder. Hè. Ik ben balans lopen. Ja, iets meer balans. Ik ben nu 70 jaar, hè. Ik heb mijn 70 spaard die net had. Ja. Zondag is het na je 60 toch? Of zo? Ja. Retsko van Vliet, mooi. Dat is nog zoveel views is. Straks de vaststelling dus, over Douwen. Maar eerst hebben we naar de muziek. Fantastische serie, Peaky Blinders. Ja. Die een oorjong dat ze met de laatste seizoen komen zo, maar dat is toch waar hij op een einde wil. Ik denk, best ik liefhebber? Ik moet het allemaal nog zien, maar ik ben wel begeisterd door de muziek. En de regisseur van Slappe Douwen met name ook. En die zei, als je echt Slappe Douwen wil plaatsen in de titel en in het gevoel, dan moeten we dit nummer moeten we hebben. Dus de ballad, ja. Prachtige serie, nou, je het mist, zit op Netflix. Maak het door de BBC overigens. En het gaat eigenlijk over Birmingham. Ja. Wat is het hier in 20? Ja, dat speelt nog veel eerder. Maar maar de armoede, waar de oude Beeldsma leefde in de Weerklank, is daar opgegroeid. Het er later ook zelf met zijn gezin woont. En dat was natuurlijk de armste wijk in Leeuwarden. En als je dan deze muziek erachter zet, ja, dit is ook het openingsnummer van onze avond. Dan zit je er gelijk in. Hè? Dat is belangrijk. Hè? Ja. Of Polly Gray van de Peaky Blinders serie, dat je die net kennen. Dat is een fantastische serie over Birmingham van de jaren 2030. Daar is het ook zo'n petje op. Hè? Ja, die heeft vaak Peaky Blinders neemt. Ja, shit. Ja. De kern van het verhaal is de maffia. Maar wat het schetst is het beeld van jarmetierige wieken, kleren, barrièremoeren. Dat is een beetje het decor zeg maar, van de hele serie. En zo kom ik bij Retsko van Vliet, Joert, mijn gast in deze 1 op 1. Want jarmoer genoeg. Wat Wat is de tijd al verhoren, hè? Ja. Maar... Just nog jarmoer of net? Dat is misschien het verschil. De zie je het misschien niet. Maar het is er natuurlijk wel. Ja. En ook in weekend waar je het niet verwachtte.
Want als je een week hebt waar mensen toch nog een koophuis hebben en die moeten dat, zorgen dat dat betaald wordt, dan kan er achter die deur kan er best nog wel wat wezen hoor. Borgeleed. Ja, zeker. En ik denk dat dat de komende tijd met die energieprijzen nog een grutter wordt. Ja. Kun je me voorstellen. Ja. Goed, we gaan naar Douwe Beeldsman. Want de voorstelling, dat is eigenlijk een beetje de aanleiding om daar uit te nodigen. Eerst maar even over de tijd van hem, Douwe Ja. Beeldsman. Nou ja, hij is geboren in Wanneer is hij binnen? 1896 en verstaan in 67. Ja, en dus 71 jaar worden. En ja, die man die het eigenlijk altijd in armoede leeft. En ook kost wat kost, wou die artiest wezen. Ja, en als je op straat een kleed uitrollen, dan moest je maar afwachten. Als het de hele dag regent, ja, dan heeft hij al helemaal niks. Nee. Dus hij had het wel geprobeerd. Hij was ook pakhuisknecht. Er zit ook een scène in het stuk dat hij pakhuisknecht is. Maar hij had een hekel aan mensen boven hem. Dus dat werd het hem ook niet. Nee. Hoe komt hij in die leven? Hoe had je hem gekend? Ja. Kijk, het is voor artiesten, met name ook variété-artiesten, goochelaars, is toch wel een legende. Omdat die man, hij goochelde, hij was vaker, hij had een spiekerbed, maar hij deed ook de guillotine, wat op zich dan weer een truc is. En voor ons iconisch. En je merkt ook dat in Leeuwarden de naam Slappe Douwe gewoon bekend is. Alleen wie dat dan precies is. Maar ik heb die man kennen. Toen ik 7 was, ging ik met mijn vader naar de Simon de Vliegenstraat. En nou, daar hebben we de Lietse Ko. Nou, schuif eens even aan. Het was een imponerende man. Alleen al door zijn stem. Hè. Wie die Grutlieds? Gemiddeld. Maar door zijn wenkbrauwen en zijn stoerheid, ja, was het best een man waar je als kind bang voor kon worden. Maar ik was bij mijn vader. Ik zag ook dat mijn vader heel vertrouwd met die man kon praten en lachen en alles in zijn luwadders. En geef die visites even een lekker bakje koffie. En zet ze het beste gebak voor was het in Leeuwarden krijgenkist. Zo praatte hij dan. Nou, en dat vond ik ook hoogst interessant. Want andere kinderen die stonden buiten en die waren bang voor die man. En ik ging met naar binnen. Dat is natuurlijk wel bijzonder. En, dus ik heb hem een paar jaar metmaakt. En mijn vader was idolaat. Ook toen hij overleden was al, Douwe Beeldsma. Heb mijn vader nog heel veel in het kleine krantje over hem geschreven. Ja, vanwege zijn karakter? Of? Ja, mijn vader had wat met die man. Zijn karakter, hoe hij het vak uitoefende. Dus altijd voor het vak bezig was. Dus in tegenstelling wat ik later deed. En ik denk dat hij had daar gewoon een zwak voor die man. Dat was een stuk gevoel. En hij ging later ook in een taxi gingen ze dan, want allebei hadden ze geen rijbewijs. In een taxi reden ze dan ergens heen en dan op een dorpstoneel ging hij dan ook zo. En dan was mijn vader de annonceur, de presentator. En, fantastisch, joh. Ja, maar de oergave, dus dat hele 200% verkeer, dat hing die beide heren normaal voor. Ten koste van alles. En de Douwe Beeldsma ook had 10 kinders. En nou, dan moet je nogal wat op het kleed hebben. Hè? Ja, toch? Ja, dus, maar altijd weg. En het mooie is, doordat we dit voorbereiden, praat je met een heleboel familieleden. En we hadden laatst nog een familielid, die zei ook, ja, ik ging met die man met Douwe Andries Beeldsma, ook vernoemd naar hem dus, ging ik met naar Hoorn. Dus dan gingen ze in de trein en in het kleed zat alle spullen en met een touw vastbonden. Dan gingen ze naar Hoorn en het kleed uit en dan ging die man daar spelen. Onvoorstelbaar, joh. Een grillig leven. Ja, heel grillig leven. En hij is toen op een bepaald moment de oorlog doorstaan. Nou, daar had hij op zijn manier natuurlijk ook optreden. Dus hij zal best wel ook een permissie gekregen hebben van de Duitsers. Dat lag natuurlijk altijd gevoelig. Ingewikkeld, ja. Ja, kracht om Freude heette dat. Daar moest je een soort stempel hebben om te mogen optreden. Maar dat had hij toch wel wat deed. Maar daar is weinig van terug te vinden. Maar na de oorlog, kijk, de 80ers, 90ers in leeftijd. We hebben toen een oproep plaatsen in de Leeuwarden Krant. Wie had die man nog zien optreden? Want ik wou weten, wat had hij aan? Hoe praatte hij?
wat voor acts en hoe kwam dat over op de mensen? Nou, dan kregen we allemaal reacties van oudere Luwaders, maar ook uit de rest van Friesland. En die herkennen die man nog. En die weten dat precies. Ik heb wij noemen dat dan een parlando. Ik heb een tekst bij zijn illusie act, zijn guillotine. En die is bijna letterlijk opgeschreven door een jaren 90. En zijn dochter had dat hoort, die had het opgeschreven, had er een foto van gemaakt. Die is naar mij gestuurd. En zo weet ik precies wat hij zei. En fantastisch. Ik vind dat die man wat dat betreft ook best wel heel creatief was. Niet alleen in de act op zich, maar ook hoe hij met het publiek omging. En dat is een kunst. Op een straat, ik heb het nooit gekund hoor. Een straatartiest, daar heb ik diepe respect voor. Ja, poeh. Om eerst die mensen om je heen te krijgen. Ik herinner terug en sommigen hebben niks van die hou halen. op, Kijk, ja. een Ja. rotopmerking. En dat bedoel, dat zult toen net oorzaak. Ja, en de zat maar op een speakerbed liggen en er komt een of andere gek. Dus daarom had hij ook altijd Erik Baas, die speelt bij ons de Hampelman. Dus zo noemde je dat dan. En dat was een man die dus de mensen of erbij trok of op afstand hield. Of als er wat gebeurde dat hij er... Publieksmanager. Ja. Nou, dat doet hij dus ook in de bres. Wij hebben normaal inderdaad een publieksmanager. Om als wij achter in de kleedkamer zenuwachtig zitten te wachten. Dat er een dat allemaal regelt. Dat ze op een stoel zitten. Dat we kunnen beginnen. Ja, nou, dat doet hij. En hij had dan ook echt de rol van wat zien we de show van Slappe Douwe op het kleed. En dat had hij ook nodig. Want als zo'n man ook in de boeien zit, dan kist niks. Dus er zal maar een of andere gek op jou af. Er zijn natuurlijk altijd meloten in het publiek. Maar dat heeft die man jaren deen. En het mooie is ook... met 2,50 gaan we los. Is er nog een amateur of sportliefhebber die iets op het kleed aan zijn bijdrage wil gooien? En dan gooien de mensen ook wel eens centen. Wat is dit? God vergiet me. Hier laat ik mijn oude moer nog niet eens voor kruipen. Dat ben gevestigde quotes eigenlijk van deze man. Ja, en dat beeld kwam ik een beetje uit al die reacties. Dus. Ja. Want is er een soort lijn uit de hele... Ja. En de lijn is gewoon dat is een man, als hij er een keer stond, dat mensen als het ware, hypnotiseerd waren, dat is een beetje te, maar wel begeisterd waren, zodanig dat... Ja, hij liet ze ook best wel eens even heel lang wachten. Want hij denkt, voor een beetje publiek gaan we het niet doen. En dat moet ook verdiend worden. Dat is, het probleem wat hij ook had, was dat hij eigenlijk nauwelijks een vergunning kreeg. Want in Leeuwarden was het op een bepaald moment zo, in de jaren 50... dat de burgemeester en de commissaris zijn die man met Van Straat. Dat was toen al city marketing. Die zeiden, dit ken niet meer. We hebben toeristen in de stad en dat moet een ordelijke stad wezen, ordentelijk. En dus toen hebben ze hem een baan aanboden als tuintjepolitie. Dus parkwachter in het Rengerspark, in het Vossenparkje, maar met name, wat wij weten, in de Prinsentuin. En toen kreeg hij ook de naam tuintjepolitie. Heel veel tuintjepolitie, ja, dat was Douwe als tuintjepolitie. En wat deden die kinderen dan? Ja, die deden niet wat niet mochten. Op het gras lopen of met hun handen aan het gaas van de volière, zodat die vogels opvlogen. En dan ging hij op een fiets erachteraan. En dan liepen ze het park uit. En dan wisten ze eigenlijk wel dat hij op de grens van het park bij het hek, dan stopte hij. Die had hij ze in ieder geval verjaagd. Maar een bizarre draai eigenlijk. In leven. Want eerst best mij het publiek dwaande. Ja. Het pleasen van het publiek. Ja. Het populair wijzen en het worden en het bluwen. Want dat is die business, om het zo maar te drukken. En vervolgens best eigenlijk een level wijzen. Net eens op welke politie dan echt te wachten zijn. Ik bedoel, net verkeerd, maar niet eens oppassen op meestal hun gedrag. Maar goed, hij kreeg daar wel een vast inkomen. Ja. En hij zei het ook van, Trintje weet niet wat er overkomt. Die had nog nooit zoveel geld bij elkaar zien. Hè? En dat kreeg hij gewoon per week uitbetaald. Alleen... toen hij op een bepaald moment de AOW-leeftijd kreeg, toen kroop het bloed dus toch waar het niet aan kon, want toen werd hij toch wel weer artiest. En toen wou hij dus nog, net zoals Houdini, in een bak met water in de boeien en dan proberen te ontsnappen. En daar had hij ook heel lang vertraind. En het verhaal gaat
tenminste dat het Dries Bultsma mij vertelt, dat hij door hartfalen uiteindelijk overleden is. En dus dat zal toch daar wel mee te maken hebben. Dus, ja. Wat een verhaal. Ja, dat was ook best lastig. Ik zei, ik wil heel veel van zijn ex doen, maar jullie krijgen mij niet op een kop in een bak met water. Nee, maar wel in de boeien, want dat is... Ja, dat wel. Ja. In volle naad, maar in ieder geval pro de kettingen om die heren heel moeilijk te zien trouwens. Ja. Best niet tussen per kilo afval om om de ingevallen wangen te krijgen. Hè? Dus er is 4 kilo af. En na de vakantie, op een bepaald moment met het spiekerbed, ja, dan doe ik ook mijn hemd uit. Dan wel wat lieken. Hè? Dus maar je hebt er heel veel voor over. En fysiek ook. Ik doe 2-3 keer per week een workout bij me thuis. 2 keer een half uur, 3 keer een half uur. En dat doe je ook om fysiek dit aan te kunnen. Ja. Nou, heb je hier hoe die Douwe Bultsma... wat bedoelt voor die hingen van hem? Is het een mooi verhaal? Is het een tragisch verhaal? Ja, het is eigenlijk een heel gewoon verhaal. Nee, want als het een gewoon verhaal was, dan hadden we het ook niet deen. Hè? Dus ten eerste is het zo dat je... deze man is zo'n legende, icoon, dat hij nu iets krijgt omdat hij eerd wordt. Dat is één. Want wie hij echt populair is? Ja. Nou, weer dan... dat is één. En niet alleen in Leeuwarden, maar hij in Hallingen, Heerenveen. Het tweede is om het tegen dat tijdsbeeld aan te zetten van die armoede. Dat hij 10 kinderen had, dat hij zelf uit een gezin kwam met 10 kinderen. En dat hij eigenlijk nooit daaruit komen is. Hè? En het natuurlijk zijn dromen best wel had om een erkend artiest te worden. En om voor volle zalen te werken. Ja, dat is er uiteindelijk nooit uitkomen. En dat is best wel tragisch. Ja. En toch ook weer een lang leven. Iets achterlit. Ja. We beginnen met muziek. Crazy Rockers. Karaoke? Ja, karaoke. Ja. Karaoke. Ja, dat lijkt wel een beetje op karaoke. Hè? Ja. En het is een instrumentaal nummer, dus daar kan je een eigen tekst erbij zingen. En deze muziek uit de jeugd? Ja, nou, het komt via een omweg eigenlijk in mijn jeugd. Het is indoor rock, Crazy Rockers. Die jongens treden dus nog steeds op. Het is ze zijn als spelende band bestaan ze al langer als de Stones in Europa. En ik ben door tennis heel goed bevriend met Woody Brunings. En ik heb daar respect voor dat mannen die 84, 85 binnen, dat ze nog steeds op het toneel staan. En dan niet alleen voor hunzelf een beetje met wat oud publiek, maar ook met Pike van Direct en Rinus Gerritsen staan ze dus gewoon nog op festivals op te treden. En ik ben een halve Indo, hè. Mijn moeder kwam uit Indonesië, dus wat dat betreft heb ik wel wat met de Indo-rock. Ja. En nog even over die persoonlijke verhaal, want die man is overleden toen ze 12 weer. Ja. Bist u ooit naar haar bed groen? Nou ja, zag mijn familie. Kijk, omdat mijn moeder al heel jong gestorven was, ben ik door mijn Nederlandse opa en oma opvoed. Dus daar krijg je niks van de Indische cultuur met. Maar op een bepaald moment zei mijn zoon, wie is mijn Indische oma? En nou ja, dan zeg ik 3 regels en voor de rest wist ik het even niet. Dus toen dacht ik toen ik 50 werd, ik moet daarheen. En alleen dat is helemaal uit de klauw lopen, want ik kwam dan met €1200 verjaardagsgeld. Ik denk, dan wil ik daar in dat dorp of in die plaats wat doen. En uiteindelijk is dat Stichting Amorang geworden, want Amorang was de geboorteplaats van mijn moeder. En wij doen daar projecten met studenten van het Friesland College van de NL Stenden. Maar we hebben ook studiebeurzen. Dus op het ogenblik studeren de 20 studenten met geld van ons. Van het bedrijfsleven bijvoorbeeld, hè, wat we bij elkaar scharrelen. Kost het vaak? 1 keer per jaar. Ik ben nou voor het eerst weer geweest, want het was door corona, konden we er niet zijn. Net zo Indonesië zit echt op persoonlijke contacten, dus ik ben heel blij dat we er nou weer geweest zijn. En ander bestuurslid gaat in november en dan gaan we volgend jaar ook weer met studenten los daar. Ja, fantastisch. Geweldig, mooie opname van de Crazy Rockers. Karaoke, zet ik hem er even bij. En het stier echt op het listje in dit geval van Ritko van Vliet. Ja.
Ja, lekker dit, hè? Ja, nou ja, Oldschool, ik heb dan weinig van de Indische cultuur als klein kind meegemaakt. Maar toen ik 15, 16 was, zat ik altijd in de Indische wiek. In de Skepenbuurt hier in Leeuwarden. Ja, dan was het ook allemaal indoorrock. Ieder gezin had daar 1 of 2 gitaren, jongen. En dat was altijd in het weekend dat die mensen aan het spelen waren. En, Ja, en ik denk dat we nog steeds überhaupt die hele Indo-rock scene onderschatten. Hoe belangrijk die best binnen voor de... Ja. Nou ja, maar het is de popmuziek in Nederland. Nou, dat denk ik wel. Hè? Want ze zijn natuurlijk vermengd ook met andere muziek en zo. En daar krijg je toch wel weer mooie vormen van. Hè? Dat is... Draait dit een proto of... Nou ja, als ik op mijn kantoor zit en dan ben ik in mijn creatief proces. En dan denk ik, ik moet even deze muziek. En dan komt dat weer borrelen. En ik weet precies ook met welke muziek iets in mijn hoofd loskomt. Hè? En dit vind ik heerlijk. En ik vind het ook heerlijk om daar even een gag dance op te doen. Dan ben ik weer los. Op maandagmorgen is het lastig om uit het weekend weer even in die modus te komen. Ja, toch? je wordt ook even wat Steve, hè? Ja, nou ja, geestelijk ook Steve. Ja. Je moest weer even tot orde komen. Uit de rust. Ja. Douwe, oftewel Slappe Douwe, oftewel Douwe Bilsma. Er komen nog een voorstellingsoen, onder andere bij de hele familie nog, hè? Want we binnen de familie ook heel veel verschuldigd dat ze input gegeven hebben. Er zijn 2 boeken overgeschreven door Hille Belsma en Mila Heimanix. Maar ik heb ook met ik noem het maar even, losse familieleden gesproken. En ziet ze ook om het verhaal ook boven water te krijgen. En ook wat jij net aangaf, het wel of niet, het zeer erachter. En dus ik denk, weet je wat, wij laten allerlei die rechtstreeks familie binnen van Douwe Bilsma, die mag gewoon een keer komen. Dus we hebben onze tweede try-out is dat eigenlijk. Daar hebben ze met een speciale code konden ze zich aanmelden bij de Bres. En er zitten geloof ik 77 van die mensen. Ja, leuk. Kijk, daar zit natuurlijk ook partner bij of kinders. Hè, maar daar zitten, want die familie was ook met 10 kinders, allerlei kanten. Dus er zit lui bij elkaar die elkaar waarschijnlijk nog nooit getroffen hebben in hun hele leven niet. Ja. Nee, er weer discussie over het broeken van het wordt slappen, hè, van Douwe. Ja, klopt. Vooral vanuit de familie vonden ze dat net of ik dat hij hem gelukkig oplost. Ja. Kijk, het punt was wel, we hadden die andere posters, die hingen al. Dus gewoon met slappe Douwe. Ja, en dat zagen een deel van de familie, die zag dat en die zei, ja, maar dit kan niet. Je kan niet op die manier met het erfgoed van onze overgrootvader omgaan. Dus toen heb ik die mensen gelijk uitgenodigd. Theo was er ook bij. En toen kwam dat verhaal naar voren, om het te bekrachten hoe diep dat zat, dat hij alles doorstreepte of uitknipte. Dus overal kwam slappen af. En dus had ik nog een affiche en dat vind ik wel heel mooi. Ja. Bij het wordt slappen, inderdaad trokken. Ja, dus dan doen we toch een gebaar naar de familie. En we zaten nog wel met de kosten, want je zit er gauw weer op 400-500 euro. En toen zei Douwe Bilsma, die had een elektrobedrijf in Stiens, die zei, weet je wat, betaal ik die posters. Ja, zo kan je dingen oplossen, toch? Nou. Prachtig, ja. Zet het in je agenda. 28, 29 en 30 oktober en 3, 4, 5 en 6 november. Ja. Komt dat zien, kapitein Nero, de Friese vakkier. Douwe Bilsma zit centraal in deze voorstelling. Theater de Bres, dat is in ieder geval de locatie. Als er meer belangstelling is, hij nog iets van een... is dit het? Of zit er nog een reprise in? Of show je een bal? Hoe bedoel je? Dan komt er nog een herhaling op? Of, nou, dat denk ik niet. Ik denk, dit moet het wel wezen. En het is nog wel een documentaire waard. Ik heb nog wel met Friesland Doc daarover gesproken. En wat niet is, kan er altijd nog komen. Maar in ieder geval denk ik dat we hier deze man wel voor het nageslacht vastleggen. Het wordt ook geregistreerd. Dus we kunnen daar altijd nog eens even wat met dwang. Dus... Hij is voor het nageslacht, voor anderen is hij gewoon vastleid. Ja. Dat zien, Theater de Bres en via theaterkaarten bestellen. Ja. Van hier van de voorsteldata. Ritsko van Vliet, het top dat wie is. Vond het leuk, jongen. Van Richard Klederman. Ja, nou, dat is ook wel een beetje een verhaal. Ik weet niet hoeveel tijd we nog hebben, maar
in het stuk over mijn vader had ik onder een optreden van hem had ik Plezier de Moer. Want ik sliep bij mijn opa en oma boven en mijn vader was dan beneden aan het repeteren. Hoorde ik heel veel die plaat. Dus ik denk dat is het lievelingsnummer van mijn vader. Dus daar eren we die met. Toen kwam mijn halfbroer, een kind dus van mijn moeder uit Indonesië, in Indonesië geboren. Die kwam na afloop van die voorstelling. Hij zei, wat bijzonder. Hoe wist je dat lievelingsnummer van onze moeder dat gedraaid is? Ik zei, van onze moeder? Ik zei, dat was het lievelingsnummer van mijn vader. Maar toen ging ik nadenken. Dat was dus dat mijn moeder overleed. Heeft mijn vader heel veel verdriet gedaan. En hij heeft eigenlijk altijd dat nummer gedraaid om de gedachte vast te houden aan mijn moeder. Dus het zat eigenlijk anders in elkaar. En onbewust heb ik dat dus in dat stuk gebracht. Dat het dus uiteindelijk bij mijn moeder vandaan komt, uit Indonesië. Dat is toch mooi. Als het bord mist, geen mem. Ik zeg altijd, als je het niet gehad hebt, kun je het niet missen.